Kolm zit deze dagen in het teken van het Kolmer oproer. Op het Maartensplein wordt het muziek-theaterspektakel Salomon het Kolmer oproer opgevierd. En de vastritten in Kolm is op vreed en op sneun het decor van het Strittheater. Welkom in Kolm! Oproeren, Brutse meesken en oproeren, Brutsen. Laatste huis, de tjensplicht te zien, viert alle man, matten zich inschreeuwen, viert jullie op zoals. Is er een soort vlecht op een kooi? Jawel, ja. Het gaat wel aardig erop. Dit boek hebben we vol. En met het tweede ben we nou bezig gehad, denk ik. Nou, dat is ook wel 1500 man. En je kan beter net tjens spreken. Wat is je vierde te doen? Dit is de Kolmer oproerdagen ben je op dit moment, want we weten natuurlijk dat het stukje Joert speelt. En de andere dagen en de komende dagen is dat stuk. En we gaan nou een soort van straattheater. Dus in het kader van de Kolmer oproer. Dus je bent al je wasvrouw, je bent al je rijke luiskinderen, rijke luismeesken. Ja, maar ik wil eens naar de Toskendokter net. Ja, maar dat kan ik net betalen. Daar heb ik het net voor. En iedereen hier op de hele dag dat ze geen hulp meer hebben. Dit is een prottenwerk zeker? Ja, echt weer. Het is net leeuwen. Zwiewerk. En hoe lang ben je nou al zo'n wasje? Maar dat is dan best wel moe bezig. Ja. Hoeveel mensen toch aan het Strittheater mee in Kolm? Er zijn al in totaal 43 mensen om mij. Het varieert van arme mensen, van rijke mensen, een dorpsomroep, Franse soldaten, bedelaars en straatschoffies. Dat zijn al je vrienden en kennissen van mij. Er zijn bepaalden die hebben wel toneelervaring, maar de meesten net. Dames van Lichterzee, nou ik nog, dus alles is al wijzig, joh. Je bent vers, heel dat over. Verrassend dichtbij. RTV